Beste kijkers en luisteraars, van harte welkom bij het programma van het Surinaams Bijbelgenootschap. In dit programma, een vraaggesprek, zullen wij het vooral hebben over het werk van het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Met mij, of naast mij, zitten de heren Paul Dot en Ruud Buitenwerf, speciaal afgereisd naar Suriname. En het is dan toch wel heel belangrijk te weten wie ze zijn. We hebben al de naam doorgegeven, maar in welke hoedanigheid ze hier zitten. Heren, van harte welkom in het programma. We beginnen met Paul Dot. In welke hoedanigheid zit jij hier? Ik ben hier als hoofd internationale betrekkingen van het Nederlands Bijbelgenootschap. Oké. En Ruud Buitenwerf? Ik ben hier als directeur van het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Ik heb eerder ook gehoord, NBG, Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Wat is de precieze naam eigenlijk? Ja, we hebben sinds een paar jaar een hele nauwe band gekregen met het toenmalige Vlaams Bijbelgenootschap. En dit jaar hebben de besturen besloten om samen te gaan en hebben we een nieuwe naam gekregen. Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Maar de afkorting blijft NBG. Dus het is allebei goed. Oké, en wanneer is het opgericht? Het Nederlands Bijbelgenootschap, toen nog, zoals het toen nog heette, is in 1814 opgericht. Oh, dat is een hele tijd geleden natuurlijk. Ja. Ja. Natuurlijk heeft het een doel. Met welk doel is het opgericht? Ja, het was toen, in die tijd was het zo dat de Bijbel ontzettend duur was. Mensen die konden hem niet kopen vanwege de prijs van de Bijbel. Ja. En wat er ook zo was dat in heel veel delen van Nederland en ook andere plekken in de wereld natuurlijk, dat de Bijbel niet verkrijgbaar was omdat er geen boekwinkels waren. Dus de mensen die het Bijbelgenootschap hebben opgericht, die zeiden wij zorgen ervoor dat die Bijbel goedkoper gaat worden en dat die gebracht wordt bij de mensen. Dus dat er boekwinkeltjes komen of dat er soms gingen ze ook met paard en wagen de hei op om Bijbels te brengen. Ja. Dus dat was het eerste doel waarmee het Bijbelgenootschap is opgericht. En door de jaren heen, of de loop der jaren heen, zijn de doelstellingen gewijzigd? Of ja, dus toen de Bijbel echt goed verspreid was, dat was de Statenvertaling in Nederland in die tijd. Ja. Toen ontdekten mensen wel dat het ook wel heel moeilijk was om die Bijbel te lezen. Dus er kwam de vraag naar vertaling erbij. En ook in andere delen van de wereld waar het Bijbelgenootschap werk deed, waren er nog geen vertalingen. Dus daar kwamen ook vragen van vertaling. Dus eerst verspreiding, toen kwam vertaling erbij. En wat we nu zien, in ieder geval in onze omgeving, is dat heel veel mensen wel zeggen van ik wil graag de Bijbel lezen. Ja. Maar waar moet ik nou beginnen? Ja, ja. En ik vind het moeilijk om de Bijbel te lezen. Okay. En help mij met wat informatie of vragen erbij. Dus toen is eigenlijk Bijbelgebruik erbij gekomen als doelstelling. Ja, zo dus. Paul, voor jou een vraagje. Je had het over, ik durf bijna die functie even niet te noemen. Alleen maar om geen fouten te maken. Maar de Bijbelgenootschappen, er zijn Bijbelgenootschappen wereldwijd. De samenwerking tussen NBG, of het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap, en de andere Bijbelgenootschappen, hoe geschiet dat Nou, de Bijbelgenootschappen zijn eigenlijk allemaal onderdeel van, wij noemen dat een fellowship. En dat is het fellowship van de United Bible Societies. Dus eigenlijk zijn we allemaal gelinkt met elkaar door een overkoepelend orgaan, wat dus de United Bible Society heet. En vanuit die hoedanigheid probeer je dan samen te werken met de Bijbelgenootschappen over de hele wereld. Er zijn natuurlijk een heleboel landen waar vertalingen plaatsvinden of moeten plaatsvinden. Of projecten zijn, zoals ook hier in Suriname. En dan kijken wij in hoeverre wij vanuit het Nederlands Bijbelgenootschap kijken van hoe kunnen wij helpen om te zorgen dat ook die projecten, die ook passen bij onze doelstellingen in Nederland, dat we die kunnen verwezenlijken. Ik hoor het woordje projecten vallen. En dan ben ik toch wel even benieuwd welke programma's, welke projecten heeft het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap? Nou, we hebben eigenlijk een paar speerpunten gesteld. We hebben gezegd van we doen vertalen, dus wij ondersteunen vertaalprojecten, maar we ondersteunen ook distributieprojecten. In Nederland zeggen we van de Bijbel dichtbij brengen. En dat willen we ook zien gebeuren in andere delen in de wereld. Ja. En dan hebben we daarnaast ook nog eigenlijk een soort distributieproject, maar dan voor kinderen of projecten voor kinderen. Dus dat is eigenlijk zoals wij dat neergezet hebben. En kijk, als je kijkt naar wat doen wij hier in Suriname bijvoorbeeld, als je kijkt naar de kinderen, dan hebben we de prentenbijbel laten vertalen in het Saramakaans en het Aukaans. Okay. En daar doen we nu projecten mee in het binnenland van Suriname. We hebben de
vertaalprojecten, hè? Het Tsunami Hindi, Saramaccaans Aukaans, maar ook het Akawayo in Guyana. En die helpen we dus ook ondersteunen, die ondersteunen wij dan financieel eigenlijk zodat ook het Surinaams Bijbelgenootschap die talen kan brengen en beschikbaar kan stellen als ze af zijn, zodat ook die mensen de Bijbel kunnen lezen in de taal van hun hart. Dat is wel heel mooi, heel mooi. En het is niet zo dat de projecten, zeg maar, zo te horen dat het opeens, we bedenken iets en we verzinnen maar iets, maar het is echt wel een traject die gevolgd wordt. Ja, er wordt gekeken naar wat is nodig, hè? Welke vertalingen zijn er in de landen nodig. Okay. En bij projecten, andere soortige projecten, zoals distributieprojecten, gaan we wat is de nood? Hè? Welke mensen, waar moet het beschikbaar gesteld worden? Okay. Wij steunen hier in Suriname ook een project voor vluchtelingen, onder andere. Venezolaanse vluchtelingen, Haitiaanse vluchtelingen. Ja. Dus, maar dat doen we dus eigenlijk niet alleen in Suriname, maar we doen dat eigenlijk wereldwijd. Ja. We hebben eigenlijk vanuit Nederland ondersteunen ongeveer zo'n 40 vertaalprojecten en zo'n 39 distributieprojecten. En dan daarnaast hebben we een paar grote distributieprojecten voor kinderen wereldwijd. En dat zijn er volgens mij een stuk of 20. Waaronder bijvoorbeeld die samenleesbijbel die we aan het verspreiden zijn in een heleboel landen op dit moment. Ze zijn naar Guyana gegaan, 5000 stuks. Er zijn een aantal naar Costa Rica gegaan, naar Honduras, maar ook in Afrika, naar Malawi. In Roemenië en Moldavië. Deze Bijbel is op dit moment vertaald in 9 verschillende landen. In 9 verschillende talen. Portugees. Dan moet je denken aan Portugal, maar ook aan Mozambique, Angola, Guinea-Bissau, Kaapverdi enzovoort. En ook in het Roemeens. En in het Chinees is het al vertaald, maar het moet nog gedrukt worden, dus we zijn nog niet helemaal klaar daarmee. Maar het is er ook in het Arabisch. En hij wordt dus nu al beschikbaar gesteld, bijvoorbeeld in Libanon onder andere, en in Syrië en in Irak. Dus het is vertaald in het Spaans, dus we proberen ook hier in Latijns-Amerika het vrij te geven. In het Engels is het vertaald, dus het is echt in een heleboel talen vertaald. En, en we hebben ook gemerkt dat het impact heeft, deze Bijbel, omdat het niet alleen maar gewoon een Bijbel is. De Bijbeltekst staat erin, dat klopt. En het is een hele mooie Bijbel wat dat betreft. Maar er zijn ook activiteiten en vragen, open vragen die er gesteld zijn. Ik vind het heel prettig dat je dat ook wel uiteenzet, omdat dat mijn volgende vraag zou worden eigenlijk naar u. Maar je hebt het al beantwoord waarom de naam Samenleesbijbel. En nu snappen de kijkers ook wel en ik ook wel waarom. Want er zitten veel meer... Misschien is het toch leuk om even iets over te zeggen over deze. Dit is de eerste versie die we gemaakt hebben. We waren met de Bijbel in gewone taal bezig, die ook hier in Suriname verkrijgbaar is. En toen ontdekten we dat kinderen tussen 8 en 12 die Bijbel eigenlijk zelfstandig konden lezen. Maar ja, ik zei ook al van in Nederland is de vraag van hoe ga ik nou de Bijbel lezen, is wel een belangrijke vraag voor veel mensen. Dus toen hebben we een project gemaakt dat kinderen zelf konden voorlezen uit de Bijbel. En dat ouders, of grootouders die met kinderen wilden praten over de Bijbel, gemakkelijk vragen kregen waarmee ze dan aan de slag konden. En zelf een goed gesprek hebben over de Bijbeltekst. Dus je hebt een soort mooie route door de Bijbel heen. Niet alle verhalen staan vragen bij. En je hebt dan vragen en leuke opdrachten. Dan kan je echt met elkaar aan de slag. En toen ontdekten we dus dat bijvoorbeeld in Honduras, maar ook in Libanon en her en der op de wereld, mensen zeiden, dat zouden we nou mooi vinden om dat ook te kunnen doen. Dus dan hebben wij gezegd, wij willen dat graag delen met andere landen. En eigenlijk ook juist vanwege de vragen die erin staan, maar ook de activiteiten. En we zien dus nu in Honduras, dat doen we het project nu 4 jaar, dat dat ook impact heeft. Mensen komen bij elkaar rondom de Bijbel. Dat is toch een heel belangrijk ding, ik denk ook voor Suriname, om dat voor elkaar te krijgen. Om mensen weer terug te brengen, om samen, ook thuis in het gezin, de Bijbel te lezen. En met die vragen heb je dus inderdaad hulp om dat ook interactief te kunnen doen met je kinderen. Is het een idee, dan zou ik de cameraman moeten vragen. Te maken? Ja. Dan kunnen de kijkers ook wel zien. Nou,
Dat is echt een lust om het te lezen op zo'n dus manier. Ja. Dit is gewoon de echt, officiële Bijbeltekst zoals die in de Bijbel ook staat. Dus die komt gewoon uit de Bijbel. In dit geval is het dan in het Nederlands de Bijbel in de gewone taal. En dan heb je ook nog een klein stukje uitleg. En daarnaast heb je dus de vragen en de activiteiten die er mogelijk zijn. Er rijst een vraagje in me op. Is er een Bijbel die zeg maar laagdrempelig is voor mensen die echt zeg maar niks weten van God of zo? Is er zo'n Bijbel? De Bijbel in gewone taal is zo gemaakt dat mensen die niks van de Bijbel weten toch gemakkelijk de Bijbel kunnen lezen. Maar ik moet er wel bij zeggen, de Bijbel is dan misschien in makkelijk Nederlands, maar het is wel een boek waar je over moet nadenken. Ja, dus als je hem gaat lezen, en dat hopen we natuurlijk dan ook, dat het mensen raakt en Ja. dat ze aan het nadenken gaan. Maar dus als je niet zoveel van God weet, is de Bijbel in gewone taal een prachtige Bijbel om mee te beginnen te lezen. Maar het gaat je altijd raken. Ja. Zet je aan het denken. Ja, en misschien deze ook, hè? Ja, dat wou ik ook zeggen, omdat dat ook vaak mensen triggert om vanwege de vragen na te denken van waar gaat het nou eigenlijk over. Oké. Nou, er is heel veel werk verzet natuurlijk. We leven allemaal in de COVID-periode. Het is wereldwijd de COVID-19-situatie. Maar welke impact heeft het gehad op de verschillende Bijbelgenootschappen? Nou, kijk, voor ons als Nederlands Bijbelgenootschap betekende dat we vanuit huis moesten werken. En ja, dat lukte eigenlijk, is best wel goed gegaan en dat lukte wel. Maar wat we gemerkt hebben is dat er in het buitenland dat er best wel wat problemen waren in de uitvoering van projecten. Want door COVID konden bijvoorbeeld vertalers niet meer bij elkaar komen om met elkaar te praten over van oké, hoe kan ik dat nu het best vertalen enzovoorts. Dus daardoor zijn er natuurlijk wel wat achterstanden gekomen in de vertalingen. Het reizen is helemaal stilgezet, dus je hebt ook niet meer de interactieve band als zodanig. Je doet het allemaal via Zoom. En via Zoom je kan daar niet een hele dag mee gaan zitten en gaan praten, dus je doet het beperkt van een uurtje of zo en dan hoop je dan weer een andere te plannen. En dus het maakte het werk wel ingewikkeld en vaak denk ik van ja, dat reizen dat is leuk en dat moet, maar het gaat niet zozeer dat je reist om het leuke, maar het gaat vooral om het feit dat je zit met elkaar en gewoon rustig met elkaar kan praten over van wat doen we, wat doen jullie in jullie land, waar kunnen wij jullie helpen en wat kunnen wij ook van jullie leren, hè? Want het is niet alleen maar dat dat wij komen en zeggen van zo moeten we het doen, nee, wij kunnen ook een heleboel leren vanuit hetgeen wat er in Suriname of in andere landen in de wereld gebeurt. En die interactie, dat is prettig om dat samen te doen. We proberen ook altijd samen met het Bijbelgenootschap ook te kijken van ja, oké, maar wat is de context van het land? En niet alles kwakkeloos overnemen van de een naar de ander, maar dat je ook kijkt van oké, hoe kunnen we het ook een beetje in het context brengen. Bijvoorbeeld, we hebben dit laten vertalen, dat hebben we niet zelf gedaan in Nederland, nee, we hebben het Hondurees Bijbelgenootschap gevraagd of zij dat konden vertalen. En ook gelijk erbij gezet, bij de vertaling van dit boek moet je rekening houden met de context. Er zitten hier dingen in die misschien heel westers of heel Europees zijn, die niet passen in jouw context. Vragen, nou ja, de vragen zijn meestal algemeen, maar activiteiten en dergelijke. Dus let daarop en probeer dat ook te veranderen. En we kunnen jullie helpen en meedenken als je, door die relatie, en je kan heel veel via Zoom doen, maar als je echt wil, je moet elkaar een beetje kunnen voelen en elkaar in de ogen aan kunnen kijken om te zien van oké, zo zit het in elkaar. Ja, dus het is een heel team die gewerkt heeft natuurlijk. En Paul heeft het gehad over die COVID-situatie, maar het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap die zullen ook wel andere uitdagingen kennen. Welke uitdagingen? Ja, ik denk als ik denk aan Nederland en Vlaanderen, dan is eigenlijk de grootste uitdaging als het gaat om het werk met de Bijbel, dat we toch zien dat de traditionele kerken steeds toch een beetje kleiner worden en dat binnen die kerken ook het lezen van de Bijbel steeds meer vragen oproept van hoe moet ik dit nou doen? Dus de uitdaging voor ons als Bijbelgenootschap is om te zorgen dat mensen toch genoeg hulpmiddelen hebben en goede vertalingen en een goede internetsite om de Bijbel te kunnen blijven lezen op een manier die relevant is voor ze. En dat is de ene kant. En de andere kant, wat we ook zien, is in de afgelopen jaren dat migrantenkerken met mensen uit allerlei landen heel erg bloeiend zijn eigenlijk in Nederland. Dus we hebben als Bijbelgenootschap de laatste jaren ook
steeds meer geprobeerd contact te leggen met die kerken. Omdat je toch ziet dat wij in het verleden best wel heel erg geconcentreerd waren op de traditionele kerken in Nederland en Vlaanderen. Ja. Maar nu zien we dat we langzaamaan toch meer connecties gaan krijgen, ook met migrantenkerken. En dat vind ik zelf heel erg mooi. Ja, het geeft ook, zoals Paul net ook al zei, van het buitenland werken, je leert ook een heleboel van omgang met Gods woord, manier van met elkaar samen werken en met elkaar samen leven. Dat vind ik heel inspirerend zelf om te zien en mee bezig te zijn. Dat wil zeggen bij de vertaling, bij het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap, jullie hebben het over migranten gehad en zo. Hou je toch nog rekening wanneer je aan het vertalen bent? Of komt dat niet aan de orde van, we moeten ook wel denken aan, als er een bepaald woord hier staat in het Nederlands, denk ook aan iemand denk ook aan een migrant die het niet gaat begrijpen. Bij de Bijbel in gewone taal hebben we bijvoorbeeld ook leesgroepen gehad met mensen die Nederlands als tweede taal hadden. Om te kijken van, kunnen zij deze Bijbel echt begrijpen? Want je hebt, als je in Nederland komt en je wil zeg maar Nederlands leren, dan heb je verschillende taalniveaus. Ja. En we hebben gekeken van, die Bijbel in gewone taal is zo gemaakt dat het ook in het taalniveau is van mensen die nog niet zo heel goed zijn in het Nederlands. Niet helemaal lukt het. Hè? Want sommige woorden, dan heb je zo'n woordenboek bijvoorbeeld, maar het woord kameel bijvoorbeeld staat dan daar niet in. Maar dat wilden we wel graag in de Bijbel hebben. Dus het is niet helemaal zo gelukt, maar dus de Bijbel in gewone taal is daarvoor. En tegelijkertijd wat we ook zien is dat veel kerken toch bijvoorbeeld in het Engels zijn, of in het Frans, of in een taal, een andere taal uit een Afrikaanse taal bijvoorbeeld. Dus de vraag voor ons is ook van, hoe kunnen we daarin helpen? Dat, bijvoorbeeld hebben wij een kindernevendienstmethode voor de kinderdienst, een zondagschool. Hebben we gemaakt voor de Nederlandse en Vlaamse kerken. En die hebben we ook in het Engels vertaald, zodat ook die groep bereikt wordt. Ja. Nou, dat is wel mooi. Daarnaast is het misschien ook goed om te vertellen dat bij de NBV 21 is een Nederlandse vertaling natuurlijk, maar die wordt natuurlijk ook gebruikt in andere delen van de wereld. Op de Antillen heb je, maar ook in Suriname. Dat is een groot Nederlands sprekend land. En we hebben dus ook contact gezocht met mensen hier in Suriname. Om te helpen, te reageren op een proefreading te doen en te kijken van dit zie ik anders en dat soort dingen. En we hebben ook die dingen hebben meegenomen in de ontwikkeling van de Bijbel. Dus we zijn het is niet alleen maar in Nederland gedaan en natuurlijk hebben we de vertaling ook daar gedaan, maar we hebben wel contact gezocht met het Bijbelgenootschap in Suriname en hun ook gevraagd om een aantal stukken te laten lezen door verschillende voorgangers. En dat is ook gebeurd en we hebben dus ook hele goede reacties van hun teruggekregen. En daar hebben we dus daar ook gebruik van gemaakt bij de vertaling van deze nieuwe NBV 21. En zo te horen is het werk van het vertalen van de Bijbel nooit af. Want je kijkt altijd nog naar wat moet erbij en wat kunnen we weglaten enzovoort. Want je wil iedereen bereiken, daar gaat het eigenlijk om met het woord van God. Jullie zullen vast wensen hebben, persoonlijke wensen voor het Nederlands Bijbelgenootschap of het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Laat me bij Ruwer beginnen. Wat zijn je persoonliche wensen? Ik vind dat migrantenwerk vind ik wel iets, daar zijn we eigenlijk mee gestart. Dat we de contacten met die nieuwe kerken in Nederland en Vlaanderen heel goed kunnen gaan krijgen in de komende jaren. Dat vind ik zelf een hele mooie uitdaging. Ik denk dat het heel verrijkend zal zijn, wederzijds hopelijk, om met de Bijbel samen de Bijbel te lezen. Dus dat is wel een droom van mij. En ik denk toch ook, we willen de Bijbel dichtbij brengen. En je ziet in onze omgeving dat mensen toch dat soms ook moeilijk vinden. Ik hoop heel erg dat wij in de komende jaren er echt aan kunnen bijdragen dat de Bijbel vaker open gaat en mensen hun hart raakt. Juist, ja. Mooi. En Paul? Nou, er zijn natuurlijk een heleboel wensen die je in je hoofd hebt van dit zouden we kunnen doen en dat zouden we kunnen doen. Voor mij op dit moment, we zijn eigenlijk begonnen met dit project, Samenleesbijbel, en te verspreiden ook in de wereld. En voor mij zou een van de wensen zijn dat het overal komt en dat het echt ook iedereen bereikt. Omdat ik het heel belangrijk vind dat gezinnen samen de Bijbel gaan lezen en ik geloof dat dan ook verandering plaatsvindt. En ik denk dat dit een uniek product is om dat mee te kunnen doen.
En ja, we zijn er een start mee begonnen. Ja. En we hopen dat we dat kunnen bereiken. Ja, mooi. Dankjewel voor jullie bijdrage, Rubert Buitenwerf en Paul Dot. Kijkers, u hebt het gehoord dat het werk inhoudt van het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Wij bedanken u voor uw aandacht.